West-Europa heeft een ingang, gelijkvloers met de zee. Nederland. Rotterdam Europoort, een ingang van Europa. Amsterdam Schiphol Airport, een ingang van Europa. Op weg naar het hart van het oude werelddeel. En dat heeft allerlei namen. Waar de glooiingen beginnen, in het land langs de Maas, heet het Limburg. Ladies and gentlemen, in a few minutes we are landing at Limburg Airport. Please fasten your seatbelts and don't smoke. Thank you. Als een argeloze opeenstapeling steen zijn de momenten van de geschiedenis. Teruggaand langs het stenen spoor vinden wij de afdrukken. Ergens middenin, zomaar, ligt het jaar 0. Romeins gezag over de Maasvallei. Het steen blijft achter, het jaar 750. Een ander gezag, een gevestigd geloof. De 12e eeuw. Al 6 eeuwen terug begon de bouw van een grote kerk op het graf van Sint-Servaas in Maastricht. Het Westblok ontstaat nu, met de keizerzaal ten dienste van de Duitse keizers. Sint-Servaas beschermt zijn stad al 8 eeuwen lang. De feodale oorlogen in het Maasland. De stad krijgt een muur en wisselt van beheer. De landheren blijven machtig tot in de 18e eeuw. Inmiddels is het steen al eeuwenlang uit de mergelbodem gesneden. In de gangenstelsels, als van de Pietersberg, zochten de bezoekers bescherming of vermaak of vochten er hun oorlogen uit. Wie er levend uitkwam had gewonnen. Zo verging het de Spanjaard en de Fransoos en het vechtersvolk van later jaren. Inmiddels is het de 20e eeuw na Christus. Het gezicht van het land is veranderd. Meer dan ooit wordt de Limburgse bodem geëxploiteerd. Zilverzand voor glas, klei voor aardewerk en steen, mergel voor cement.
Steenkool. Sommige grondstoffen leveren meer dan een product. Zij leveren een gezicht aan het leven. Mijnwerkers zijn bovengronds gekomen en gaan naar huis. Naar het oude dorp en het oude levenstempo. Of naar de moderne wijken, die niet uitsluitend bij de grote stad liggen, maar altijd vanzelf tot grote steden uitgroeien. Want in de 20e eeuw denkt men alles in andere hoeveelheden. Buiten het werk is er de Limburgse gezelligheid. Maar ook deze ziet er in een flat anders uit. De hoeven en kastelen, de schuttersfeesten en de dorpswedstrijden zijn ver weg. Dit Limburg heeft een ander gezicht. Killer, strakker, ongetwijfeld, maar het plezier kruipt waar het niet gaan kan. Talrijk zijn de hobby's voor het bezig zijn zonder iemand erbij. Talrijk zijn de kroegen, waar straks iedereen toch weer iedereen terugziet. En weer is er muziek in Limburg. Muziek uit liefhebberij, waarvoor elke 4 jaar landen uit de hele wereld op het appel komen in Kerkrade op het Wereldmuziekconcours. Welvaart is een ongrijpbaar goed en de welvaart zal in de toekomst aan Limburg heel nieuwe eisen stellen. De moderne industrie vereist andere kennis en andere vaardigheid. Voor de omscholing van het oude naar het nieuwe beroep op verschillende niveaus zijn speciale instituten gesticht. Ook al toont Limburg zich al lang vruchtbaar voor de industrie, de nieuwe industrie eist andere faciliteiten. Daarom spreekt men in het beleid van Provinciale Staten over een herstructurering om telkens als de economie daarom vraagt, tijdig te hebben omgeschakeld. Mevrouw, mijn heren, dan constateer ik dat het voorstel is aanvaard. Attentie, quick storing cel 17. Quick storing cel 17. Quick storing cel 17. Het proces is al aan de gang.
Liggend achter de havens van Rotterdam en Antwerpen en met België, Frankrijk en Duitsland onder handbereik groeit in het Maasland hier en daar een stalen plantage. In het Centraal Laboratorium van de Staatsmijnen wordt speurwerk verricht voor een enorme chemische industrie. Als een van de resultaten van de research draait het polychemiebedrijf al op volle toeren. Het levert de grondstof voor het product dat de nieuwe beschaving kenmerkt. Misschien omdat men er alle kanten mee uit kan. Plastic. Cellulose, de grondstof voor papier. Het begin van de papiermolen. Papier om te verwerken, te bedrukken of lichtgevoelig te maken. De vestiging van DAF in Born heeft een nieuwe tak van zware industrie in Limburg aan het rollen gebracht. Aanleg van wegen, een bezigheid die sinds mensenheugenis aan de gang is. De codeletters voor het nieuwe stelsel zijn onder andere E9 Amsterdam-Maastricht-Genua, E3 Antwerpen-Venlo-Roergebied en E39 Antwerpen-Heerlen-Aken. Wegen, kanalen, geulen, dijken, dammen, viaducten. De mens trekt zijn strepen en dwarsstrepen door het land. Voor betere verbindingen of om het niveau van het grondwater te beheersen, om niet aan de grillen van de natuur te zijn overgeleverd. De natuur die haar eigen sporen door het Limburgse land heeft getrokken, lang voor de eerste waterbouwkundigen. De natuur heeft het met de Limburgse bodem nog helemaal niet zo gek gedaan. Onder glas ontstaat een rijke oogst groente en fruit die langs de veilingklok wordt afgezet naar binnen- en buitenland. 20, als Nijmegen, 10, 40. Ja, is goed. 135 kromme 1 met 75. 35, 80. 36, Brunsen, 20, 70. 36, Prins 40, 5, 60. De Maas, een oversteekplaats in Zuid-Limburg, werd ten tijde van de Romeinen het begin van een stad. De hoofdstad. Mozam trajectum werd Maastricht.
vastleggen, weergeven, anders weergeven. De beheersing van de vorm, in het platte vlak, in de ruimte. De beheersing van het materiaal. Een schilderij in klanken, muziek in woorden, een gedicht in kleuren. Of het gaat om de academisch voorbeeldende kunst, de toneelschool of het conservatorium. Het gaat om één ding, de beheersing van de uitdrukking. Hij is mijn echtgenoot geworden. Oh, je mond. Oh, wat een schande. Dat ik dit nog moet beleven. Ik vermoord je. Jou en je echtgenoot. Een ogenblikje, nee. Ik geloof dat de man aan wie uw dochter zich tegen u wel gegeven heeft. Mijn eigen zoon. Neem me niet kwalijk, ik kan u goed meer volgen terwijl u ineens mijn hoofd loopt om. Oh nee, Don Dionys, zoon van de hertog van Coimbra, is mijn echtgenoot. Weer klinkt er muziek in Limburg. Het leven krijgt een ander gezicht, maar een saai gezicht zal het nooit worden. Hier, in het glooiende land aan de Maas. 200 kilometer van Amsterdam, 120 kilometer van Brussel, 90 kilometer van Keulen. Uitzicht op Europa.